De zoon 50-jarige Andries Eckhart is al zo'n 2002 wethouder. Eerst in Snits en nu in de nieuwe gemeente Zuidwest-Friesland. Eckhart, hij en Tiny Ljout, moest wel even nadenken hoe zijn nieuwe baan. Ik heb alles goed op een rijtje gezet, hè, de voor's en tegens. Hè, want je had er kunnen zeggen, nou jongens, wie begint daaraan? Je zit daar perfect in Zuidwest-Friesland en ik had daar nog een aantal jaren door kunnen gaan. Maar nogmaals, dan komt Leeuwarden. Het is echt omdat het Leeuwarden is. En ik heb echt ook een beetje puur op gevoel gezegd van ik wil dit wel. Al met al reageerden er 24 kandidaten op de functie. De naam van Eckhart lekte deze week al uit. Hier is het dus uiteindelijk ik worden. Nou, ik denk dat hij voor u op dit stuit een man is die deze zware portefeuille uitvoeren kent. Dat is sociale zaken en werkgelegenheid, welzijn, welwezen. Omdat ik vanuit het Riek zware bezuinigingen op komen. En we hadden dus een man nodig die er snel op inwerken kan en die het heel erg op de inhoud zit. En dat is Eckhart. De nieuwe wethouder zal na december in Ljout aan de slag.